Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Amerikaanse politiek. Er is namelijk het idee dat Trump met een enorme meerderheid gewonnen heeft. En voor wat betreft de presidentsverkiezingen, ja, daar lijkt het op. Maar dat heeft natuurlijk heel veel te maken met hoe die presidentsverkiezingen precies verlopen. Ja, als je een staat wint, krijg je alle kiesmannen. En zo lijkt het net alsof Trump dan die presidentsverkiezingen overtuigend gewonnen heeft. Aan de andere kant zijn er ook senaatsverkiezingen en congresverkiezingen geweest. En als we kijken naar het congres, dan is de meerderheid van de Republikeinen daar zo klein dat het, als je terug gaat kijken, dat het 1931 was, dat die meerderheid van een van de partijen zo klein was. En we praten nu, als straks Trump president wordt, over een meerderheid van congresleden van 2 tot 5. Het is nog niet helemaal bepaald. Dus dat is een enorm kleine marge. Als we kijken naar de laatste verkiezingen, de laatste stemming die er is geweest bij het congres, gingen er 38 republikeinen tegen stemmen. Nou, dan zie je al dat je dus met zo'n kleine meerderheid van 2 tot 5 leden, dan heb je echt wel een probleem. Je moet echt nu unaniem als republikeinen ergens voor zijn, wil je het voor elkaar krijgen. Want wat er nu gaat gebeuren, is dat de democraten nergens mee zullen stemmen, als niet ook aan hun gevraagd is van hoe kijken jullie daarnaar. En de democraten, die zijn nu de oppositie, die hoeven niet mee te werken. En die willen alleen maar meewerken als iets ook goed voor het Amerikaanse volk is. En je kan een heleboel zeggen over de politiek, hoe goed of hoe slecht het is. Maar een oppositie hoeft niet mee te werken. Zeker niet als die andere partij zowel de president, de senaat als de congres eigenlijk in handen heeft. Dan kunnen ze alles, als ze het maar eens zijn. Willen ze dan meer, willen ze iets omdat ze er zelf niet uitkomen, dan zullen ze toch concessies moeten doen. Ja, en dat is iets wat de Republikeinen gewoon pertinent niet willen. En ja, dat gaat dus een probleem worden. En in die zin zie ik het zwaar tegemoet voor Trump, want er is een flinke oppositie binnen zijn eigen partij. En dat komt omdat er 4 jaar lang is er gezegd, wij willen een beperkt budget, het moet met minder, er moet minder uitgegeven worden, de overheid moet kleiner, dat soort zaken. Dat betekent dus bezuinigen, mensen met ontslag, ambtenaren minder en de overheid gaat minder doen. Vervolgens zei Trump 2 weken geleden, ik wil meer geld hebben, en dat gaat over biljoenen, geen miljarden, maar biljoenen. Ik wil 4 tot 7 biljoen meer budget hebben. Een gigantisch bedrag. En de enige reden dat hij dat wilde hebben, was omdat hij eigenlijk belastingverlagingen voor zijn vriendjes wilde doorvoeren. En de democraten zeiden van, dat gaan we niet doen. De republikeinen, 38 republikeinen, zeiden van, ja, hou even. We hebben 4 jaar lang gezegd dat we dus het budget kleiner willen hebben. En dan zouden we het nu zoveel groter zouden we mee instemmen. Dat gaan we niet doen. Ja, dat is dus nu het probleem wat Trump heeft. Een aantal van die mensen, en dat zijn eigenlijk de meest ultrarechtse van de mensen die Trump volgen, die zijn hem echt aan het geloven geweest 4 jaar lang. Dat hij dat meende, dat het budget kleiner moest worden. Ja, en nou blijkt het gewoon onzin te zijn. Ze zeggen, ja, maar hou even, daar ga ik niet in mee. Dus die standvastigheid van die mensen, die werkt nu tegen Trump. En dan is het de vraag, als Trump dan president wordt op 20 januari... hoe gaat het dan worden met die republikeinse meerderheid? Gaan ze daadwerkelijk iets voor elkaar krijgen? Of gaan die 38 iedere keer voor al die stoute plannen liggen die Trump heeft en die totaal afwijken van wat hij de laatste 4 jaar heeft gezegd? Want laat duidelijk zijn, Trump heeft in zijn eerste periode het budget enorm vergroot, belastingen verlaagd en ja, het ging allemaal niet zo heel erg denderend. Ook de economie flink slecht. Hè? Natuurlijk kan je zeggen, ja, er zat corona tussen, maar het feit dat die corona zo keihard toesloeg in Amerika heeft te maken met het feit dat Trump zo ongelooflijk weinig deed om het tegen te gaan dat het zo slecht ging. Vervolgens kwam Biden en Biden heeft het economisch enorm goed gedaan. Het enige wat Biden niet kon, was dat marketen. Die is qua marketing een waardeloze persoon gebleken. Maar de economie in Amerika heeft het fantastisch gedaan de afgelopen 4 jaar. En nu komt Trump. Ja, en het lijkt erop, met al die plannen die hij heeft om de tarieven en dergelijke door te voeren, dat die economie van Amerika een enorme dreun gaat krijgen. En dat er pertinent geen ruimte gaat komen voor een belastingverlaging. Pertinent niet. Maar daar is Musk wel voor aangesteld om dat te doen, om te bezuinigen. Maar die Musk
die heeft dan ook daar een rol dat je denkt, oké, hoe zit dat precies? Trump is anti-China. Die wil echt, er zou bijna een oorlog beginnen tegen China. Musk daarentegen heeft een enorm belang in China. Tesla is het enige bedrijf in China, het buitenlandse bedrijf, wat geen partner heeft. Want je moet, als je in China wil handelen en een bedrijf wil hebben, moet je een joint venture partner uit China hebben. En Musk heeft dat niet met zijn Tesla. Dat is de enige. Dus hij heeft een enorm belang dat dat zo blijft en dat zijn handel in China zo blijft. Maar Trump die zegt, ik ben tegen China. Hoe is dat mogelijk? Hoe kan je beide dingen doen? Wat voor rol heeft Elon Musk straks in die regering Trump? En we hebben nu ook gezien dat hij eigenlijk Trump heeft tegengewerkt. Dus het is even de vraag wat nou precies die rol van Elon Musk gaat zijn. Is het om te besparen? Is het om als een soort van hulpje voor China te dienen? Ik weet het niet. Het gaat nog heel interessant worden. Maar één ding is echt van belang. De Democraten hoeven er niet aan mee te werken. En dat zal een enorm verschil geven. Het zou best kunnen zijn dat die komende 2 jaar, waar ook ik bang voor ben, van wat gaat er allemaal gebeuren, dat er heel weinig gaat gebeuren. Net zoals de eerste 2 jaar van Trump 1. Toen gebeurde er ook heel weinig, want ze hadden constant onderling ruzie en er kwam niks los. Als we kijken naar het congres van de laatste 4 jaar, is niets gedaan als niet ook de Democraten meededen. Want de Republikeinen kregen niets voor elkaar, hebben geen enkel initiatief genomen, terwijl ze het congres in handen hadden. En het congres is ontzettend belangrijk. Ze hebben niks voor elkaar gekregen. En het zou maar zo kunnen zijn dat ze de komende 2 jaar ook gewoon helemaal niets gaan zien vanuit die Republikeinen. Een heleboel geblaas en gesputter, maar dat er uiteindelijk gewoon niets uit hun handen komt. Die kans is er. Nou ja, misschien is dat ook maar het beste. We zien het ook in Nederland. Het rechtse kabinet krijgt gewoon niks voor elkaar. Ja, dat is als je populistisch bent aangesteld met alleen maar one-liners en vervolgens heb je de kennis, de kunde en de inhoud niet om er wat mee te doen. Ja, dan houdt het een beetje op. En dan moet je als oppositie niet aan meewerken. Laat het de kiezers maar eens helemaal duidelijk zijn dat rechts niets te bieden heeft. Helemaal niets. Want ze hebben geen idee waar het over gaat. Maar goed, dat moeten we maar afwachten of dat inderdaad ook zou gaan gebeuren. Maar het feit dat de Democraten nu in ieder geval zeggen van jullie zoeken er maar uit. Jullie hebben de meerderheid. Regel het dan zelf maar. Ik denk dat dat een goede zaak is. Behalve daar waar je iets goeds kan betekenen voor de economie of voor het werkende volk. Het feit, de middenstand, de middenklasse moet ik zeggen, die moet groter worden in Europa en in Amerika. Want die middenklasse, dat is de drager van de economie. Trump wil dat niet. Trump wil alleen dat de hogere klasse rijker wordt. Maar die middenklasse die moet gewoon rijker worden. Als er wetgeving komt die dat voor elkaar krijgt, daar moeten de Democraten wat mij betreft aan meewerken. Dan zou ook hier in Nederland, zou links daaraan moeten meewerken. Maar dat zien we niet, dat soort initiatieven. Het lijkt wel alsof rechts die middenklasse totaal niet ziet zitten. Alleen de toplaag die moet meer geld krijgen, die moet belastingverlaging krijgen. En juist daar waar de economie zo sterk zou moeten zijn, ja, daar zie je dat ze daar niks aan doen. En dat is eigenlijk heel gek. Maar zeker ook heel jammer. En dat is waar we naartoe zouden moeten werken, die middenklasse sterker maken. En de reden is heel simpel. Die middenklasse is de klasse waar geld wordt uitgegeven. Die gaan uit eten. En als ze uit eten gaan, dan is daar iemand nodig die in de bediening staat. Dan is daar een ondernemer die het restaurant heeft. Dan wordt er geld omgezet, dan wordt er winst gemaakt, dan gaat die economie draaien. Dus daarom is die middenklasse zo belangrijk. Die toplaag doet dat niet. En die gaan ook eten, maar er zijn er maar heel weinig. Kijk, er is 1 superrijke op misschien wel 10.000 middenklasse mensen. Ja, dat betekent dus die ene rijke die gaat eten, dat boeit niet. Dat die misschien 5 keer zo duur uit is. Ja, nou dan nog heb je de impact van niks. Dus vandaar dat het belangrijk is dat die middenklasse rijk is en veel uitgeeft. Want die rijke klasse, die zorgt ervoor dat die mensen in de laagste klasse, de onderste klasse, werk krijgen. En dat die in de bediening kunnen werken. En dat die dus een inkomen hebben en ook naar die middenklasse toe kunnen werken. En vervolgens dan weer verder gaan. Dat is goed voor de economie. Dat zien we pertinent niet in Amerika, niet in Europa, dat gestimuleerd wordt. En naar mijn idee is juist dat nodig. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Log in bij YouTube.
Abonneer je op dit kanaal. Druk ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!